Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En daarom is aangeschoven iemand die ze heel goed kennen bij de VVD. Met wie heb ik het genoegen? Ja, aangenaam. Ik ben Connie Almekinders. Ik woon in Katzand en ik run daar gezamenlijk met mevrouw Suzette een camping De Wielewaal. Niet zo'n grote camping, ongeveer 120 eenheden, maar dat doen we gezamenlijk met heel veel plezier. Ja, even over die camping. Ben je daar geboren, Connie? Nee, ik ben geboren in Retragement, Ja. op een boerderij in de Olieslagerspolder al daar. Op het ouderlijke bedrijf wordt nu gerund door mijn broer. Ah ja, en hoe kom je dan op de Wielewaal terecht? Ja, vanwege Suzette. Ah, dus die is daar geboren. Ja, klopt. Nou, we hebben daar een mooie foto van. Kunnen we even kijken, dan even toelichten. Komt die? Ah, ja. Kijk, nou Ja. vertel. Ja, dat is een deel van de camping in het voorjaar, zoals je ziet. Hier staan nu op dit moment seizoenplaatsen, die caravans. We hebben geen jaarplaatsen. In de winter is alles leeg. Maar vanaf 1 april tot 1 november is iedereen welkom. En hoe was de bezettingsgraad dit jaar, in 2020? Het was gewoon goed. Het was natuurlijk in het begin van het jaar was het heel stil. Ja. Tot juni eigenlijk. En vanaf juni is het dan langzaam op gang gekomen. Juli en augustus waren gewoon goed. September was ook nog heel mooi. En oktober? We zijn pas begonnen in oktober. Het is natuurlijk niet zo geweldig weer. Nee. En je ziet dat, dat het heel snel afloopt. Oh ja. Maar dat is niet echt vreemd. Zeg, en die schuur, hebben jullie die ook nog verbouwd dan? Want er is ook nog een foto van. Ja, daar zit je ziet er maar gedeeltelijk. Maar er zit alle sanitair daarin, of tenminste het overgrote deel. En de foto die je ziet, dan zie je het één zonder dak en één met dak. Dat is 2015 was het al hoor. En toen hebben we het asbestdak eraf gehaald. En toen is het vervangen. Zijn we door een nieuw geïsoleerd dak met zonnepanelen. Ja, ik zie de zonnepanelen, ja. Dat is echt natuurlijk iets van deze tijd, hè? Ja, en dat is best... Enfin, het is goed om te doen. Je levert het zelf, je hebt je eigen elektriciteit. En ja, het is ook duurzaam ook. Ja, inderdaad. Zeg, en wat heb je nog verder in je werkzaam leven gedaan? Even terugblik. Je bent is goed. geboren daar in Retragement. Even een kleine levensloop Ja, zo. dan is het ik zal dat doen. Ja, er was een lagere school in Retragement. Toen heette het nog lagere school. Ik ben bouwjaar 1956. Ah ja, kan gelijk weten hoe oud je bent. En toen was de middelbare school in Oostburg. Dat was toen nog het KWL. Heb ik dan 6 jaar vertoefd op het ateneum. En toen ben ik richting Wageningen gegaan. Daar heb ik landbouweconomie gestudeerd. Met name was alles dan gericht op het EEG landbouwbeleid. Van Mansel toen nog, denk ik? Nee, die was toen al weg hoor. Oh, toen nog? Ja. En daarna ben ik terechtgekomen in de zuivelsector. Dat was een overkoepelende organisatie voor de coöperatieve zuivelindustrie. FNZ heette dat. Was gevestigd in Rijswijk. Toen heb ik 8 jaar gewerkt. Gewoon gewerkt in het Haagse. Ah ja. En mijn vrouw heeft daar ook nog 4 jaar gewoond. Die heb ik daarheen gehaald. Ah ja. En dat zijn we ondertussen in 1990. Dan deed er eigenlijk een mooie gelegenheid voor om weer richting Zeeuws-Vlaanderen te komen. En wat ben je toen gedaan? Ja, er waren toen op dat moment nog 7 waterschappen in Zeeland. Ja, dat weet ik, ja. En in Oostburg had je het Vrije van Sluis. En daar ben ik toen dijkgraaf geworden. Oh, dus eigenlijk ben je toch een beetje van Adello dan? Als dijkgraaf. Voorzitter van bestuur. Voorzitter van bestuur, was van een waterschap, dat was een dijkgraaf. Ja, dat is eigenlijk de periode in het openbaar bestuur begonnen. Oh ja. En zat je toen ook al bij de VVD? Ja. Ik ben ooit nog wel eens naar de bijeenkomst van Wiegel geweest. En ja, ik moet zeggen, het zit toch een beetje in het bloed in die zin. Mijn grootvader was nog wethouder in de oude gemeente Retragement tot 1970. En mijn vader is 3 perioden, denk ik, raadslid geweest in de kleine gemeente Sluis, de oude gemeente Sluis. Ja. En zat je ook bij de VVD? Allebei. Ja. Dus de bloed kruipt waar het niet gaat. Ja, toch? Nee, maar het is en ik zal dat ook wel blijven. Oh ja, nou goed, dat is je goed recht. Hè? We hebben een beschrijving van het openbaar bestuur en jij bent van het VVD, dus ga je gang. En toen? En in 1999 is het waterschap het Vrije van Sluis gefuseerd met andere 2 waterschappen. En hoe heette dat? Het waterschap Zeeuws-Vlaanderen. Oh, dus dat was heel Zeeuws-Vlaanderen. Dat was heel Zeeuws-Vlaanderen. En toen waren ze op zoek naar een dijkgraaf. En ze hebben ze nog een betere gevonden dan ik zelf. En wie was dat?
Dat was Wiebe de Graaf. Oh ja. Is daar dijkgraaf Ja, geworden. dijkgraaf. Ja, dat was natuurlijk best even moeilijk. Maar ja, dat is het risico van het bestuurlijk politieke. Ja, je bent ups en met downs. Het kan ook zo gebeurd zijn. Ja. Dat was best even moeilijk toen. Ja, Zei we, wat ga ik dan doen? Toen hebben we toch besloten om in Zeeuws-Vlaanderen te blijven wonen. Ook op de camping waar we al woonachtig waren sinds 1990. En toen hebben we de campingen wat uitgebreid. Maar toch, ja, natuurlijk, het bloed kruipt inderdaad waar het niet gaan kan. Het openbaar bestuur liep natuurlijk toch niet helemaal los. Op een gegeven moment weer in de algemene vergadering van het waterschap Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen. Later in het dagelijks bestuur. De laatste 4 jaar. En toen ben ik actief betrokken geweest bij de fusie van het waterschap Zeeuws-Vlaanderen met het waterschap Zeeuwse Eilanden. Oh, en hoe heet dat? En dat is dan het waterschap Zeeuwse Eilanden boven de Schelde. Ja. En uiteindelijk is dat dan het waterschap Scheldestroom. Oh ja, en dan werd Twan Poppelaars de Ja, dijkgraaf. is daar de dijkgraaf geworden. Oh ja, want je was eerst gedeputeerd, hè? Ja, klopt. En daar zijn we ondertussen al beland in 2010, dus het gaat redelijk snel. Hè? Ja, tuurlijk. En toen ben ik wethouder geworden in de gemeente Sluis. Oh ja. Voor een periode van 4 jaar. Ja. Daarna is het weer overgegaan op iemand anders. En ja, onze huidige wethouder, die ken je ook, dat is Jacques Werkman. Ja. Die gaat binnenkort ook in de studio komen, heeft Ja, hij dat is beloofd. leuk. Ja, Ja. ook passie voor openbaar bestuur, hè? Ja, ik zelf ben dan nu fractievoorzitter van de VVD-fractie. Een fractie van 3 personen. En Jacques is onze wethouder. Ja. En we zitten dus in de coalitie. Maar wat doet nou eigenlijk een fractievoorzitter in de VVD meer als andere fractieleden? Ja, nee, dat is best een goede vraag. Ja, maar ik weet het niet. Nee, je hebt een fractie van 3 personen. Er zijn in de gemeenteraad van Sluis, die bestaat uit 19 personen. Ja. En er zijn 8 fracties. Dus ja, het is best verbrokkeld eigenlijk. Ja. Maar die 8 fractievoorzitters, die komen wat vaker bijeen, zeg maar, dan de raad in zijn totaliteit. De fractievoorzitters die vormen gezamenlijk ook het zogenaamde presidium. Dat is eigenlijk de agendacommissie voor de commissies en de raad die daarop volgen. En ja, we zitten dan met 4 partijen in de coalitie. Dat betekent dat je als 4 fractievoorzitters onderling van die coalitie toch wat vaker afstemt. Ja. Ook binnen een coalitie kun je verschil van inzicht hebben over bepaalde zaken. En dan toch meer de afstemming. En zit daar het college nog bij? Nee. Oh, de 4 fracties? Je hebt zeg maar de coalitie? De burgemeester, dan de 4 wethouders en dan heb je de 8 partijen, waarvan 4 dus in de coalitie zitten. Ah, ja. En dat is dan de meerderheid in de raad. En ja, die hebben toch wat vaker ook afstemming. Ja, maar hoe komt er nou het selectieproces van de wethouder? Hoe werkt dat dan? Ja, iedere partij maakt daar zijn eigen keuzes. Ja, maar ik wil weten hoe dat de VVD dat nou doet. Ja, dat vind ik interessant. Ja, dat geloof ik. Ja. Nee, soms, als je naar de politiek kijkt en de verschillende partijen, het begint natuurlijk altijd met verkiezingen. Ja. En dan worden dan lijsten opgesteld. Er is dan een commissie, zeg maar, die de lijsten samenstelt. En uiteindelijk de leden, zeg maar, van zo'n partij die beslissen daarover hoe die lijst, zeg maar, er komt uit te zien. En met wie men dan de verkiezingen in gaat. Ja. Ja. En degene die of in de raad komen dan wel of wethouder worden, die hebben meestal een lange staat van dienst. Mm-hmm. Je hebt er ook, zeg maar, die waarvan de voorbereiding wat minder kort is. Maar toch, er zijn heel veel specifieke dingen. Ook in een gemeenteraad. Ervaring telt daar wel. Ja. En iedere partij doet dat eigenlijk anders, hoe dat je dan zo'n wethouder... Iedere partij heeft daar zijn eigen procedure voor. Ah ja, oké. Goed. Verder nog iets over het openbaar bestuur in de politiek? Ja, natuurlijk best. Daar valt heel veel over te vertellen. Ja. Kijk, de onderwerpen waar je bijvoorbeeld mee bezig bent. Ja, welke onderwerpen zou jij even 1 of 2 zeggen? Van, dat wil ik even iets toelichten. Nee. Zonder politiek te bedrijven, maar te omschrijven. Ja, ik zal daar een poging te doen. Dat is altijd moeilijk voor een politicus natuurlijk, dat begrijp je wel. Ja. Maar met name, zeg maar, ruimtelijke ordening en wonen. Oh ja. Zeg maar, er is ook in de gemeente Sluis toch behoefte aan meer nieuwe woningen. Oh ja. En dat is best moeilijk. De provincie speelt daar ook een rol in. Zeg maar, we willen eigenlijk nog wel wat meer. We vinden dat er in alle kernen eigenlijk nieuw gebouwd moet kunnen worden. Natuurlijk alles in zijn verhouding. Maar ja, het inwonertal van de gemeente Sluis dat blijft constant of tot iets dalend. Dus de mogelijkheden zeg maar, die ons gegeven worden, zeg maar, om woningen te bouwen zijn wat ons betreft eigenlijk wat te klein. Ja.
En ja, verder zien we natuurlijk, als we naar onze gemeente kijken, ik ben daar zelf een voorbeeld van, is dat de recreatieve sector heel belangrijk is. Enfin, je kunt het ook zien wat er allemaal gebeurd is aan de kust ook deze zomer. Het was gewoon heel druk. We hebben heel goed weer gehad. Het is een belangrijke economische sector. Ja. En dat is ook een van mijn items, dan denk ik dat ik het toch wel mag noemen, is dat er voldoende dynamiek, voldoende economische ontwikkeling blijft. Daarmee werkgelegenheid, daarmee inwoners. Ja. Daar sta ik voor. Ik zie je passie. En daar gaat het om. Ja, toch? Ja, nee, het is gewoon heel interessant. Het is om te doen. Maar je moet altijd kijken, ook wat je natuurlijk ook, dat geldt voor iedere functie. Per saldo moet het wel leuk blijven. Ja, inderdaad, want daar zijn we voor op aarde, toch? Je hebt een stuk betrokkenheid, het is interessant. Ja. En er zijn ook best moeilijke onderwerpen. Enfin, soms is het heel moeilijk. En er zijn er ook best wel problemen, maar problemen zijn er om op te lossen. Ja, helemaal goed. Goeie gedachte. Zeg, en buiten het openbaar bestuur, heb je dan ook nog andere bestuursfuncties vervuld? Dus niet voor de gemeente, maar... Nee, best wel ook toch wat, ik noem het maar, ja, ik denk dat je het vrijwilligerswerk moet doen. Ja. Nu is dat over bij, als gemeenteraad is dat ook zo, gemeenteraadslid. Het is uiteindelijk vrijwilligerswerk. Ja, je ik krijgt een kleine vergoeding voor, maar er is eigenlijk best een grote tijdsbesteding. Behalve in de gemeenteraad zit ik ook in de algemene vergadering van het waterschap Zeeland, waterschap Scheldestromen. Ik denk dat ik toch per week zo'n 15 à 20 uur besteed, zeg maar, aan die twee functies. Ja, dat doe ik graag. Ja. En ik krijg ook de ruimte om het te doen. Ja. Want dan moet je natuurlijk thuis daar ook wel over eens zijn. Ja. Dat je elkaar de ruimte geeft. De achterban moet dat goed vinden. Om dat te doen. Ja. En want behalve zeg maar, de camping hebben we ook nog een klein landbouwbedrijf. Oh ja. Maar als we kijken naar de vrijwilligersfuncties, heb ik best wat gehad. Maar je moet ook even, dat moet je allemaal ook relateren aan de functie die je dan zelf hebt. Kijk, als je wethouder bent, kun je moeilijk zaken naast doen. Ook dat je bepaalde functies niet kunt uitoefenen. Oh ja. Dan moet je bijvoorbeeld geen voorzitter van een dorpsraad worden. Nee, dat werkt niet. Want dan heb je toch tegengestelde belangen. Ja. Dus dat kun je beter niet doen. Ja. Ik ben wel, denk ik, toch een goede 20 jaar actief geweest in het kerkenwerk. In Katzand en omgeving. Over nu niet meer. En ben ook voorzitter geweest van het station Katzand van de KNRM. KNRM, dus van de Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij. Ja, er zijn 2 stations in de gemeentesluis, één in Breskes en één in Katzand. Ja. En als je ziet wat die mensen die met de boot gaan, wat die daar ook voor een passie hebben. En er zijn natuurlijk ook best serieuze situaties aan de orde geweest in die jaren. Maar ja, ik ben dan meer degene die bestuurlijk organisatorisch, zeg maar, daarbij betrokken is aan de wal. En ze zeggen ook altijd, de beste bestuurleden staan aan wal. Dus ja. Maar dat is eigenlijk is dat hier niet het geval. Zeg, en heb je dan ook nog functies vervuld bij scholen? Goh, ja, dat weet je ook. Ik weet het, ik ben goed geïnformeerd. Nee. Maar vertel even, want... Nee, kijk, ik heb in Wageningen ook nog mijn onderwijsbevoegdheid gehaald. Ik ben eigenlijk nooit actief geweest in het onderwijs zelf. Overigens, ik heb nog wel een jaar les gegeven als vervanging wegens ziekte. Maar toch ook vanuit die belangstelling voor het onderwijs ben ik ook nog, denk ik, ongeveer een jaar of 10... ben ik voorzitter geweest van het Zwincollege. Ah ja. Toen was je als bestuur nog wat nadrukkelijker, zeg maar, betrokken bij de school zelf. Nu staan de besturen wat meer op afstand. Maar dat was een heel interessante periode. Als je kijkt, zeg maar, in hoe belangrijk toch het onderwijs is. Ja. Soms wordt dat toch wel eens een beetje veronachtzaamd door de buitenwereld. Ja. Maar ik heb heel veel waardering, zeg maar, voor mensen die werkzaam zijn in het onderwijs. Die bezig zijn met jonge kinderen om die op te voeden, dat is niet helemaal het goede woord. Te begeleiden? Te begeleiden, dingen bij te brengen. En ook weer een stap verder, zeg maar, naar vervolgonderwijs of richting zeg maar, een functie. Zodat ze met beide benen op de grond kunnen komen te staan in de wereld. Ja, oké. Je hebt nog... Dat zijn grote woorden. Ja. Maar je hebt ook nog een paar foto's meer ik denk dat je... Gaan we even kijken. Staat er één van de landbouw nog bij, denk ik? Trots op de boer. Ah ja, trots Vertel, op de boer. Wat zien we hier? Ja. Wat zien we hier? Ja, ik moet zeggen, dat is een van de weinige en eerste keren dat ik echt gedemonstreerd heb. Ja. Dat was 1 oktober verleden jaar. In 2019, 1 oktober? Ja, dat was die grote landbouwmanifestatie in
Den Haag. Daar ben je bij op het geweest? Malieveld. Ja, daar ben ik bij geweest. Kwam uit je hart? Ja, en dat was ook een bewuste keuze. Enfin, we hebben een akkerbouwbedrijf. Het meeste werk gebeurt wel zeg maar, in loonwerk. Maar daar voel ik me toch echt... daar ben ik actief in. En ik vind ook dat die sector waardering zeg maar, verdient. Uiteindelijk, ons voedsel wordt daar op een heel efficiënte manier geproduceerd. Er zijn ook soms ook wel negatieve neveneffecten, maar die zijn naar mijn gevoel goed oplosbaar. Maar de landbouw verdient een plaats in Nederland. Ze hebben een plaats in Nederland en ze verdienen ook een plaats in Nederland. Daar zullen ze zelf veel aandacht aan moeten besteden om zich te presenteren op een bepaalde manier. Maar je mag ook van de maatschappij verwachten zeg maar, dat er toch ook met een zekere nuchterheid zeg maar, naar die sector gekeken wordt. Het is een belangrijke economische sector en daar moeten we op een goede manier mee omgaan. Ja. En had je nog een mooi logo, begrijp ik, hè, van de VVD? Ja, natuurlijk. Elke partij heeft zijn logo. De Zeeuwse VVD houdt koers. Daar ben ik ook trots op natuurlijk. Ik heb heel wat verkiezingscampagnes meegemaakt ondertussen. En dat is wel... ook in het waterschap worden verkiezingen gehouden. Met name toch ook bij de gemeenteraad. Dit waren overigens wel, wat je nu ziet, was een logo, denk van 2014. Dat had te maken met de provinciale verkiezingen. Ja. En wat gaan jullie, wanneer zijn de verkiezingen? In 2021? De landelijke verkiezingen. Ja. Natuurlijk doe je er dan ook als een lokale afdeling. Doe je en hebben jullie dan weer zo'n leus? Of dat zal ongetwijfeld weer een leus komen. Maar die bedenken ze elders. Oh, die bedenken ze elders. Dat zijn de landelijke verkiezingen. Dat zal in Den Haag bedacht worden. Maar in 2022 zijn het weer verkiezingen voor de gemeenteraad. Ja. Maar dat is nog 2 jaar. Maar toch ben je daar op een bepaalde manier mee bezig om te kijken of er nieuw talent is. Zeg maar in je partij. Ja, hoe ga je op met nieuwe talenten? Nee, maar of je mensen zeg maar, enthousiast kunt maken voor de politiek is best belangrijk. Want ik heb al gesproken over het tijdsbeslag. Dat kan soms best groot zijn. Maar als je gewoon een betaalde baan hebt, als je ergens in dienst bent, is het best moeilijk om het ernaast te doen. Maar toch moet je dat willen dat die mensen dat ook doen. Ja. Want we kunnen niet alleen maar mensen zijn die vrijgesteld zijn, dan wel met pensioen zijn. Dan moet je voor oppassen. Het moet ook een afspiegeling zijn van de maatschappij, zoals het dan genoemd wordt. En ja, af en toe hebben wij bijeenkomsten, natuurlijk ook digitaal gebeurt er wat. Ja. En soms dan zie je mensen dat ze actief zijn in een heel andere functie. En denk je, zou dat iets kunnen zijn? Oh ja. Gaat hij een beetje mee met onze gedachtenwereld? Want uiteindelijk gaan we als VVD natuurlijk uit van de eigen verantwoordelijkheid. Zijn we van de mens natuurlijk wel zijn we in relatie tot zijn omgeving. Ja. Neemt hij een beetje initiatief? Zou die kunnen debatteren? Ja, dat is ook belangrijk. En af en toe vinden we daar toch mensen die daartoe bereid zijn. Ja, gelukkig wel. Ja, zeker. Wie gaat het allemaal nog doen? Hè? Maar uiteindelijk vinden we altijd weer mensen. Daar ben ik van overtuigd. Nou, dat is in ieder geval een positieve instelling. Nee, dat gaat lukken. Nou, Cornier, we hebben ook nog een mooi filmpje ergens van. Ja, vertel. Voordat we het starten. Ja, kijk, we zitten nou best op een leuke manier te spreken. Ja. Het hangt ook een beetje samen, zeg maar, dat filmpje. Een beetje samen met de functies die ik heb. Dan word ik uitgenodigd voor bepaalde bijeenkomsten. En het filmpje is opgenomen in het Belfort en Sluis. Daar vinden ook de gemeenteraadsvergaderingen plaats en de commissievergaderingen, maar af en toe ook wel eens evenementen. Jammer genoeg is dat natuurlijk nu allemaal een beetje anders, maar dat filmpje is van verleden jaar. Bij de herdenking van de bevrijding. Hier is altijd hier in Zeeuw-Vlaanderen in november. En dan heb je de novembermars normaliter. Ja, normaal wel. En dan komt er altijd komen er Canadese militairen. En dan zijn er een aantal herdenkingsbijeenkomsten. En dat begint meestal, dat is het eerste volle weekend van november, als ik het goed voor heb. En ja, er zijn ook boeken over uitgekomen natuurlijk. Slag om de Schelde nu. Ja, een film. Dat het 75 jaar is. Historie heeft ook mijn belangstelling. Dat is, ook vanuit bijvoorbeeld de waterschapswereld, zeg maar, de bestuurlijke wereld, hoe die in Zeeuw-Vlaanderen en met name ook nu de gemeente Sluis, zeg maar, in elkaar zit. En daar horen die herdenkingen bij en dat is zeer waardevol. Mm-hmm. Die herdenking moeten we zeker blijven doen. Maar er zit ook, zeg maar, soms leuke aspecten aan. En dan, ik weet niet of je al zo ver bent dat je dat... Ja, ik wil dat filmpje laten zien natuurlijk. Ja, maar even, waarom heb je dat
leuke filmpje gekozen. Dus enerzijds heel serieus om de slag om te Schelde, die herdenking. Ja. En van de andere kant wil nee, je het daar een beetje mee afsluiten. Ja, nee, maar dat is ook een beetje een relatie tot gesprek, zoals we dat hier voeren. Er zitten ook heel serieuze kanten aan. Ik wil er even wat dynamiek in brengen, op een bepaalde manier. Misschien is het een beetje afsluiting, dat weet ik niet meer hoe je jezelf dat voorstelt. Maar het lijkt niet zo op een herdenking op dat moment daar. Maar als je nou kijkt, de drums en pipers zijn daar bij elkaar. Die hebben daar in de uitvoering in het Belfort. Ja, ik vind dat heel mooi klinken. En op het moment dat die spelen, en dan zie je daar, de veteranen zijn daar er ook altijd bij. En dat maakt echt indruk. En dan heb je een bepaalde sfeer. Ja. En dat is heel bijzonder. Ja, en die bijzondere waardering, die wil jij laten zien in het filmpje. Ja, eigenlijk wel. Nou, laten we even kijken. Ja. Nou, we hebben net het filmpje gezien. Ja. Connie, we hebben even tussen het filmpje zitten babbelen. Waar zou je het mee willen afsluiten, deze aflevering? Ik wil je bedanken voor de uitnodiging. Ik was even wat verrast. Ja, ik heb hopelijk wat kunnen vertellen, zeg maar, over de zaak waar ik mee bezig ben. Zeg maar, zowel bedrijfsmatig, zeg maar, de camping en het landbouwbedrijf, zeg maar, als bestuurlijk politieke. En dat is een belangrijke nevenactiviteit voor mij. Daar steek ik best veel tijd in. Maar dat doe ik met plezier. En ik hoop dat ik ook een beetje heb kunnen overbrengen dat het ook voor anderen interessant en plezierig kan zijn om dat te doen. Ja, nou, dat is heel mooi gesproken, want ik heb al een keer meer gezegd, wie gaat het allemaal nog doen, hè? De politiek, hè? Want de partners en iedereen, die moet er ingebed in je leven. Toch? Ja, dan kunnen we nog even verder gaan. Maar uiteindelijk zie je toch dat een gemeente best veel invloed heeft op datgene waar iedereen mee bezig is. Ja? Zeg maar een bouwvergunning, zeg maar sportactiviteiten en meer van die dingen. En een gemeente is daar van invloed op. Een kermis, of die wel of niet doorgaat of niet. Vooral in deze tijd. Ja, en of er gebouwd kan worden of niet. Ja. Kijk naar Breskens, kijk naar Calsant. Ja. We kunnen nog uren praten. Connie, in ieder geval hartstikke bedankt voor je komst. Want ik weet dat je een heel druk persoon bent. En ik ga nu de kijkers bedanken. Ja. Oké? Ja. Nou, beste kijkers, dit was het weer. Een aflevering voor Passie voor Openbaar Bestuur. Connie Almekinders. Ja, van alle mag ik te thuis eigenlijk. Hè? Dankjewel. Ja, ook bedankt. Oké, nou, graag gedaan hoor.